Omroep Friesland, de Frieske Top 100. En we zijn weer onderwijs. Dit is de derde dag van de campagne voor de Frieske Top 100. We hebben de band vol gas bij u. Ja, dat zijn fleurige jongens en famkes, kan ik je vertellen. En ze zullen jongen als kliesters op bijzondere locaties. We maken er weer een prachtige dag van. Geniet je ervan en ondertussen blijf stemmen. www.friesketop100.nl. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. We zijn nu op dit stuit in Bolzwart. We zijn al bij Rentex. En dus dacht ik, dat is misschien wel leuk dat wij daar optreden maaien. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik zie je eigenlijk, wat zijn ze nou? Jan! Wat zou het mooi wezen als ik die boerenrockband optreden liet koer in een productiehal voor je. Is dat de regel? Ja, dat regel je. Ja, dat regelt. Ja, dat financiert prachtig. Live vanuit Rentex in Bolzwart. De prachtige band, de boerenrockband vol gas uit Tjom. Hier ben ze mooi. Hot in Hasses! Het gaat al jaren zo, we vrienden al gewoon. Als ik dan eens wat zes, dan haak ik het voort me door. Toen is het altijd beter, ja die wil is wet. Zo ik dan al je oor, dan is dat best zo slecht. En ik zeg hey, hey, hey. Hallo die Hasses, hallo die Hasses. Ja, hoor die nou, de bek maar tegen. En ik zeg hey, hey, hey. Kom maar gewoon, scherp je op. Look even We mochten net rijden, hè? Nee, Stoppen zijn niet. hier moesten wij echt even Want stoppen. je maakt je hem hinnen. Nou, echt. Ja. Absoluut, ja. Ronald die liet de camera hinnenwerken in om te zien. Nou, Amarens. Lukt het nog om te sjouwen? Dit is geweldig. Dit is een droom. Dit is echt een sprookjeswereld. Ik sta hier bij de Wensboom, de Weenskbeen. Vol gas had ik een Weensk. Die willen maar minimaal één nummer in de top 100 van uw provincie komen. Maar misschien wel maar meerdere nummers, je weet het maar nooit. Maar je moet altijd gokken op één hinder, dat weet je me. Dit is van belang. Wat spelen wij vol gas hier in het tuincentrum? Akkelien, Akkelien, vol gas! Akkelien, Akkelien, ja, ho, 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 ho. Akkelien, Akkelien, ja, ho, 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 ho. Dus dit is Akkelien. Toch, Ja, Akkelien? ja, klopt. Ja. Ja. Dit is een verskoe die maken. Ja, ik had het. Wist je dat wel? Nee, ik wist helemaal van niks. We zijn eigenlijk al in Makkum, dus dat is de plak wat we wezen willen. Ja, mooi zo. Ha, goeiedag. Sieren, nou is het dus zo dat wij binnen op reis voor de Frieske Top 100 maar en we hebben een band bij ons. De band Vol Gas. Ik zorg hier een decor voor Vol Gas. Want dat is wat je hem toch al, maar je een project. Je hem jou vol gas om mensen weer te bieden van alles en nog wat. Mensen, studenten, mensen mee een tweede kans. Nou, Dat is het idee. uiteindelijk het idee van dit project. Nou, dus ja, dat past perfect. Past perfect. We hebben het een beetje intiem maken. We hebben dat prachtige skip, die Mira, dat hele bijzondere project. Met mensen met afstand tot de arbeidsmarkt die dat er werkelijk schitterend maken hebben. Nou ja, en hier al je moesjes op. Het ziet er echt geweldig uit. Oftewel, hier is Vol Gas bij Leerwerker. De trekkerchauffeur, de kraanmachinist, de man die mooi pensioen is en het leven zo mist. Ladenwoon, Piekelpers, Gilbert toe. Een leerwerker gaat nooit meer op, hij is nooit snow. Ik zit bij het museum van Jopie Huisman. En dat is een man die van muziek houden moest. En dan zetten we daar een banddel en dan zeggen we, ja, en wat doe je dan van noemer? Hier is Vol Gas bij Efter de Kei. Snus door het melken, Door het melken, begin het eten al op. begin het eten al op. Stut was je mjukje, Stut was gemjuksje,
van de Heer zonder loon. Heer zonder rood. Dat we bestieren efter de kei, efter de kei, is efter de kei. Ik ben nou in Koudem. Het is een oorlijk Christ, jongens. Die Sinterklaas die is werkelijk kansloze missie voor die man. Dat is een kansloze missie. Cees, hoe zit het, want we moeten even over de Friese muziek hebben, want daar ben we hier voor. Hoe zit je in de Friese muziek? Is er wat verbinding met de Friese muziek, Tekla? Nou, ja. Ik nou zeg, wat is die favoriet? We zijn hier in Koudem. Ja, Koudem hier, een fantastische band. Neemt naar de Koudemer bandjes. Cajun Bino. Ik heb me er net mee bemoeid, maar het is wel stembaar. Als het nummer A beneemt, dat is een geweldig mooi uptempo nummer van hun. Dus ja, ik mag dat net zeggen, maar van mij mag het er wel instemmen. Ik zet hem persoonlijk op mijn lijstje. Dus. Ja. Nou, wij dan nou ook bij deze, nou? Wij hebben een band, mijn naam. En die willen hier eigenlijk optreden. De vraag is, mag dat? Ja, zeker. Ja, leuk. Hartstikke leuk. Heel lang lean in de goeie oude tijd, ben ik hier een handelsman. Altijd onderwijs en wie nooit thuis, dat wie zijn leven, de wist er alles van. En nog is het wie midden in de winter, de laaie dikbak zie. Hij wie onderwijs, bij ballen, bier en vlees, doet hij daar in de keuken stier. Ik ben er samen bovenop. De Frieske Top 100. Wij zijn online in Hielpen. Ja, we zitten in de Zuidwesthoek en dan kom je toch een beetje in de maritieme hoeken te lonen. Ik ben ook bij Skipshelling Blom. Ja, de hoen in de rek. Allemaal dit hier geweest. Ja, goeiedag. We komen hier wel met een missie. En nou heb ik van die vernomen dat je meer van de flinterhudde muziek bent als van de zachte Friese balladen, zal ik maar zeggen. Meer C-achtig, Arnold de Boer. Dat in die richting. Die richting wel. Reboelje. Nou ja, nou heb ik nog één laatste vraag. Wij hebben een geweldige band bij ons. Echt weer. Vol gas, boerenrock. Ik weet zeker, dan vindt het mooi. Ik kan het missen. Ja. Maar die in die oren, workpleats, hoe mag ik het nemen, bij je hem optreden. Ja. Tuurlijk, maakt je even rond te voelen. Stop de beesten aan de rode wiel in de sneeuw, maar de hele dag jou plezier. De sterke steen al lang voor ons, de beste pijl in de vast. Om wat doen ze en wat zijn, dan is de hele tijd die bewaart. En dat wie hem, de tweede dag van de campagne voor de Frieske Top 100. Wat een geweldige dag hebben we gewoon met deze prachtige band. Vol gas, stierentank jongens. Maar we nemen wel afscheid van je, want de dag 4 zit voor de door. En dan komt Sipke de Boer is gelederen versterken. Morgen doeken we weer in oren plakken op in de provincie. Maar het doel is hetzelfde. Optreden en stemmen voor de Frieske Top 100. Doch dat vooral. En wij zeggen dank, vol gas. En graag ontmoeten bij Sipke de Boer. Dag. Stemmen, hè? Nee, stem op Horinghazes van Volga. Rock Friesland, de Frieske